Welkom bij een nieuwe aflevering van Spank TV. Rosanne is bij de try-out van het Rijland College gaan kijken. Hallo Spankijkers, ik ga de komende maand Talenten van Venray volgen. En waar vind je nou meer talent dan een talentenshow? Het Rijland College organiseert een talentenshow met verschillende leerlingen en verschillend talent. Laten we backstage gaan kijken. Geke, wat voor act doe jij vanavond? Vanavond ga ik een stukje theater cabaret doen. Ik heb een pratende telefoon en een pratende lamp. En heb je dat ook nog zelf bedacht of heb je dat ergens gezien? Dat heb ik ook zelf bedacht. Maar ik heb mijn vader misbruikt om dat te laten maken. Wat leuk. Jullie doen vanavond een act. Wat doen jullie precies? Met z'n drieën zijn wij 3 prinsesjes die allemaal wachten op de prins van hun dromen. Nou, dat klinkt spannend. Jullie zijn 3 leerlingen van het kunstcentrum die aangenomen zijn bij Tilburg, toch? Ja, ik ben aangenomen op de vooropleiding van het Fontys Conservatorium richting muziektheater. En ik ben aangenomen voor de Music All Factory in Tilburg met de specialisaties zang en theater. En ik ben aangenomen voor de Music All Factory in Tilburg met de specialisatie theater. Nou, dat klinkt spannend, maar wat leren jullie precies in Tilburg? Nou, je leert heel erg jezelf presenteren en hoe je je zang beter kunt ontwikkelen. En je leert echt gewoon superveel op elk musicalgebied, dus zang, theater en dans. En willen jullie later ook iets gaan doen met theater? Het liefst wel. Het liefst zou ik een carrière in musical muziektheater heel erg leuk vinden. Monique is ook een van de 5 leerlingen van het kunstcentrum. Die is aangenomen in Tilburg. Zeg eens Monique, vertel eens iets over Tilburg. Nou, ik heb elke zaterdag mag ik naar Tilburg. En dan heb ik dans, zang en acteren. En ook muziektheorie. En dan ga ik door de week, elke donderdag krijg ik een uur zangles van iemand van het conservatorium. Of een zangdocent van het conservatorium. En dan mag ik daar een uur mee zingen. Maar je wil ook echt iets in de dans gaan doen? Nou, ik wil vooral, triple threat heet dat. Dus zang, dans en acteren erbij. Hey, hallo Celeste. Al druk bezig met de voorbereidingen vanavond? Ja, we zijn heel druk. De smink zit er al op. En wat ga je vanavond precies doen? Ik zing een duet vanavond. En met wie zing je dat duet? Met jou? Ja, we zijn nog heel druk bezig. Jullie horen het, nog druk. Dus tot de volgende maand met een nieuw talent en een nieuwe aflevering. Doei! Wat missen jongeren in Venray? Ik zou het echt niet weten, maar Rosanne is gaan uitzoeken wat jongeren nou echt missen. Waar kan ik mijn creativiteit kwijt? Waar repeteer ik met mijn band? Waar kan ik iets drinken met mijn vrienden? Niet in Venray, maar dat verandert. Vanaf nu wordt alles anders. Er komt een nieuwe plek voor ons. The clouds have gone away. We zijn hier op het Rijland College om te kijken wat jongeren willen zien in een jongerencentrum. Laten we kijken! Hallo, mag je wat vragen? Ja, tuurlijk. Wat zou jij willen veranderen aan een jongerencentrum? Ja, ik zou er meer hangplekken maken. En tv's of zo. Nou, ik zou in ieder geval op een centrale plek willen hebben. En dat er fatsoenlijke muziek is met fatsoenlijke DJ's of zo. En genoeg plaats waar veel mensen in kunnen. Ja, er zou wel meer mogen komen voor 14-jarigen, want daar is eigenlijk niks voor. En voor 16-plussers? Ja, ook wel meer. Want er is meestal 17 of 18 plus. Nou ja, ik denk dat we weer een soort plek waar jongeren bij elkaar kunnen komen. Dus een beetje banken en computers of zo. Ik weet niet. Zou het leuk vinden als er bijvoorbeeld feesten of zo komen. Ja, zoals, ik weet niet of je Jera kent. Ja.
Dat soort dingen, dat vind ik altijd wel leuk. Meer hangplekken. Met lichtjes. Met lampen. En overdekt. Voor als het regent. Tafels, banken, popcornautomaat, frisdrankautomaat, zo'n bar, cocktailbar, zwembad, zo kan het leuk. Een skatebaan of zo, ja, ik zou het echt niet weten. Ja, een skatepark. Het hoeft niet te groot te zijn of zo, maar iets kleins of zo. En ook nog iets anders? Nee, een skatepark is voor mij genoeg. Een discotheek. Een tap. En hebben jullie ook hobby's? Fitness. Buiten spelen. Een plek voor jongeren. En waar iedereen zijn of haar idee en talent kan showen. En oh ja, in het voorjaar komt er ook nog een festival. Wil je mee beslissen over wat er allemaal gaat gebeuren? Of meedenken over de inrichting? Dus ga snel naar www.mijnjongerencentrum.nl en WhatsApp, Facebook, Ping of Twitter het door. Afgelopen maand was er bij het Gilde Venray een open dag. Sharon en Seree zijn daar een kijkje gaan nemen. Wij zijn op de open dag van Gilde Venray en wij gaan jou laten zien wat voor opleidingen ze hier hebben. Laten we beginnen bij de sector economie. Doen we. Welke opleiding is dit? Dit is de Gildeopleiding Manager Handel, niveau 4. En hoeveel jaar duurt die? Die duurt uiteindelijk 3 jaar. Kan ook 2 jaar, maar dan heb je eigenlijk verkoopspecialist. Maar daarna krijg je Manager Handel en dat is 3 jaar. Hoe lang duurt de opleiding? De opleiding Manager Handel niveau 4 duurt een jaar, maar daarvoor heb je wel al 2 jaar niveau 3 gedaan. Dus dan heb je al 2 jaar de opleiding verkoopspecialist erop zitten. Dus in totaal doe je er eigenlijk 3 jaar over. Jij was bezig met aanmelden. Lukte dat een beetje? Ja, eigenlijk wel. Ja, ik zit nu in de derde en ik heb me vast aangemeld voor volgend jaar, over 2 jaar. Oké, en wat ga je precies doen? Applicatieontwikkelaar. En wat houdt dat in? Ik heb eigenlijk geen idee. Kom jij je ook aanmelden op deze school? Nee. Yeah. Welke opleiding doe je? Ik zit op ICT. En hoe bevalt de opleiding? De opleiding bevalt heel erg goed. Ja, ik wist niet precies wat ICT inhield. Kijk, je doet wel veel achter de computer. Je leert hoe de computer in elkaar zit. Ja, je leert hoe computers met elkaar communiceren. Ja, en dat was wel even schrik in het begin, maar we zijn er allemaal doorgekomen. Ja, nu ben je veel verder en je weet gewoon precies wat het inhoudt. En dat is gewoon heel erg leuk. Wat doet u hier op school? Ik geef les. En wat voor les geeft u? Nou, vooral muzieklessen, creatieve lessen, activiteiten organiseren, dat soort dingen. En bij welke opleiding kun je deze lessen volgen? Bij de opleiding maatschappelijke zorg en pedagogisch werk, onderwijsassistent. Dus de MZ gedeelte, of ja, SAW, sociaal-agogisch werk. Nou, ik volg de financiële administratie. Dat heb ik vorig jaar afgesloten met een diploma in mijn zak. En vandaag kom ik even gewoon een open dag mee helpen. En ja, dat wil ik een beetje een ervaring mee opdoen. Zodat ik ook wat mensen kan helpen met studiekeuze maken. Wat houdt het precies in? Nou, het is een niveau 4 opleiding. Het is dus voorbereid op het hbo. Je houdt je voornamelijk bezig met het onderhouden van contacten met klanten. Je zorgt ervoor dat er een vloeiend koopproces verloopt. Dus ja, je hebt heel veel contact met klanten, heel veel telefonische gesprekken. Ja, en spannende stageplaatsen in principe. Ik volg de opleiding direct secretaresse managementassistenten. En ik zit nu in het 4e leerjaar, of ja, het derde leerjaar niveau 4. En wat vind je zelf van de opleiding? Ik vind het een leuke opleiding. Je leert veel over het beroep zelf. En je krijgt zowel heel veel klassikaal-les als zelfstandig, zoals projecten en zo. Dus ja, ik vind het wel een leuke opleiding. Dit was onze rondleiding bij Gildeopleiding Venray. Ik hoop dat jullie wat aan informatie hebben. Wij gaan zelf nog even verder rondkijken. En ik wens jullie veel succes met het vinden van een vervolgopleiding. Bjorn en Rosanne zijn de Surinaamse keuken ingedoken. Wat ben ik benieuwd hoe het eruit gaat zien.
Deze maand zijn we in de Surinaamse keuken en ik vind dat één van de lekkerste keukens, dus ik verheug me er erg op. En wat gaan we maken, Sandra? Ja, roti en kip, aardappel met kousenband. Nou, dat klinkt heel erg lekker. Laten we beginnen. Ja. Waarmee gaan we beginnen? Ja, dit is die bloem, zelfrijsje bakmeel. En is bakpoeder, voegen wij een beetje bij. Ja. Ja. Dit wordt een roti deeg? Ja, dit is de roti deeg. Het is wel lekker knoeien, of niet? Ja. Nou, het ziet wel lekker knoeien, maar het is dadelijk wel heel lekker. Ja, dit is kousenband. Dat zijn bonen. Surinaamse bonen zijn dat. Wil die echt lukken? Nou, ik moest wat knoflook gaan fijn stampen, dus dat gaan we dan doen. Hè? Knoflook erin. Wat is de volgende stap? Ja, ik heb hier stukjes kip alweer van tevoren al gedaan. Die is al schoongemaakt. Ja, met de zijn altijd al schoonmaken. Oké, ja. Is die klaar? Dan leggen wij gewoon dit even uitlekken. En doen we dan knoflook stampen. Koken jullie vaker met de familie? Ja, met vriendinnen. Gesneden komkommer zit er al in. Ja, die is hard. Heb je gezien hoe die gesneden werd? En dan doe je een beetje zout van dit erbij. Dus niet veel zout. Op gevoel. Ja, op gevoel, ja. En de suiker doe je een beetje meer eigenlijk. Iets meer suiker. Ja, iets meer suiker erin. En wat zijn de ingrediënten voor de roti? Ja, de ingrediënten van de roti wat gevuld wordt, zit kruiden met gekookte aardappelen. En dan wordt als gepureerd, net als aardappelpuree. Ja. En dit is gele erwten. Ja. Die is ook gekookt dan. En dan met kruiden, met zout en komijn en zout. Ja. Uit een werken. Nou, Ja. ik weet zeker dat ik andere dingen beter kan, maar... Maakt niet uit, het is de mooiste roti van Venray. En dit is, ja, die kijk denk ik dat bekend is bij iedereen in de keuken. Maar dan wordt het net zo'n pannenkoek. Ja. Ja. En heeft het een naam? Ja, dat heeft een naam. Die heet tawa. Tawa. Oké, okay, ja. Dan krijgt hij die mooie bruine kleur. Ja, dat was wij, hè?
gedekt en het ziet er echt lekker uit. En wil jij nou ook dat wij volgende maand in jullie heerlijke buitenlandse keuken komen koken? Meld je dan aan op de Facebookpagina en laat even een berichtje achter. En ook dit recept is natuurlijk te vinden op onze Facebookpagina. En wat zeggen we dan? Swadesh Bhojan! Eet smakelijk! Dit was Spang voor deze maand. Bekijk ons Twitter en Facebookpagina en tot volgende maand.